love. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side. As the shadow crosses mine, what it takes to come alive. It's just the way I'm feeling. I just dit is heel erg vaderzone, kan ik je zeggen. Zenuwen. Net op het moment dat jij een move wil laten zien, haal ik die hendel over. Glennis ook trouwens. Je bent wel een bijzonder type, laat ik dat zeggen om te openen. Een beetje gek in je hoofd ben je volgens mij. En ja, daar, gek, ja. Ja, daar hou ik wel van. Dat moet een artiest ook hebben. Muzikaal gezien ben je nog niet klaar om zo'n grote talentenjacht aan te kunnen, denk ik. Ik heb ook een beetje het gevoel alsof je het er zomaar een beetje bij doet. Even tussendoor, tussen het feest of andere dingen, doordat je het misschien niet helemaal serieus neemt. Of zie ik dat verkeerd? Nou, ik neem het wel serieus, maar het is niet mijn eerste doel. Ik denk ook niet dat het zingen iets met mij wordt. Weet je, sorry dat ik het zeg, maar dat vind ik best wel irritant van je. Ik wil hier mensen op die ster zien staan die er volledig voor gaan. Die één grote droom hebben, dat is zingen, doorbreken met zingen. En jij bent gewoon iemand die op tv wil zijn, al is het wakku wakku, weet je. En dat nee, vind ik gewoon... nou, dan heb je me verkeerd. Ik wil niet alleen maar op tv zijn. Want als ik dat had gedaan, had ik ook... Ja, dat klinkt heel dom, maar dan had ik bij wijze van spreken Glenn ook kunnen gebruiken om... op tv te kunnen komen. Bewijzen van spreken, maar dat zou ik never nooit doen. Had ik ook niet toegelaten. Dat weet ik, ken je toch. Hij weet niet meer wat hij moet doen. Ik kan best het gevoel hebben dat die Glennis nu in een heel moeilijke positie zit. Ja. Dit vak moet je willen ademen. Daar moet je echt dag en nacht voor willen leven. En ik vind eigenlijk voor de andere kandidaten niet helemaal eerlijk. Voor jou is een dingetje erbij. En voor andere mensen stort een volledige wereld in. Vond je slordig? Je timing was... als kloten. je bent wel een enorme entertainer. Ja, dat weet ik dus van mezelf. Ja. Maar dat heb je niet laten zien. Nee, Mark. Ik weet het. Ik weet dat ik het niet even laten zien. Ik weet het. Als ik thuis ben, is het klaar. Maar luister, het is een voorbeeld. Mag ik heel even wat zeggen? Want ik zie een hele andere Marciano die ik ken. Je weet dat je een grote mond hebt. En dat je vrienden weten wat je kan. En dat laat je gewoon nu niet zien. Nee, dat weet ik. Maar hoe kan dat nou? Omdat het is toch echt die zenuwen. En ja. Je krijgt denk ik billenkoek van Glennis zo meteen. Ik denk het ook wel. In ieder geval bedankt voor je deelname. Ja. Zeg dat je niet hoeft te gaan. Don't call us. We call you. Schat, want je moet.